Não, não faz isso de dentro. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Dan ik niet te veel kogels voor die lauke keer. Simpel, simpel. Ja, en weer. Ja, goed zo. Ze hebben er last van. Handen hoog, het er niet. En weer simpel. Houd simpel. Ga je aan de hoog. Ja, ze hebben er last van. Ze hebben er last van. Handen hoog. Ja, lekker. Lekker. En weer. Ja. Daniek. Sarah, kom. De winnares van deze partij zijn kom.